Al de hele weken is de politie het actievierend in het CAO-voorstel van minister Opstelten. Het binnen nog publieksvriendelijke acties, maar dat kan de komende weken worden verhoren. Politiemeesten roepen om hurdere actie, vooral vanwege de houding van de minister. Het gaat niet eens om een concrete loonsverhoging op dit moment, althans niet in procenten. Maar de waardering voor je werk. En ik sta nu aan het eind van mijn carrière. Ik word een beetje emotioneel als ik het erover heb. Maar zo langzamerhand hebben we zoveel ingeleverd in de loop der jaren. En het wordt altijd het publiek wordt de spiegel voorgehouden dat er een goede organisatie staat. Nou, de organisatie doet zijn best om met de beperkingen die ons opgelegd worden iedere keer weer de zaak draaiend te houden. Maar eens komt er een eind. Hoe groot is de actiebereidheid hier in Friesland? Die is enorm groot. Ze hebben hier acties voorgesteld die eigenlijk helemaal niet kunnen. Maar ze zijn het zat om met petjes en fluitjes rond te lopen. Het coulancebeleid, bekeuringen, alleen voor lichte overtredingen en verder niet. Vinden ze op zich wel prima, maar ze willen veel hardere acties. Ben ik dan aan het denken? Nou, eigenlijk zeggen ze tegen ons, ga maar zondagsdiensten draaien. Of gaan precies werken volgens de arbeidstijdenwet. En dan zul je zien dat het politiewerk vastloopt. Het gaat bij de politie net alleen om meer yield, maar bij gelijks ook het wol als net betieren met pensioen gaan. Ook is de zwaar goede werktijden. Daarom huddere acties, allemaal daarbij wordt tocht worden onveiligers van de burger. Zo vinden de politiemeesten zelfs ook. Als er een oerval is of zo'n ding, dat bouwen we al je wat aan. Je wil ik merk een grote inzet voor de mensen. We willen de mensen helpen en boeven vangen. En dat biedt voorop staan. En dan hebben we van welke acties ben er nou die je dan wel voeren kan. De boen wacht je nou op een reactie van het ministerie. Wanneer die net vlug komt, zullen de acties opvierd worden.